ben ik niet een echte autokenner, maar ze vertellen me dat dit een golf is. En dat dit een rijdende golf is. En dat dit een lopende golf. We staan hier ook, lopende golven. Ja, en daar gaan we het dit keer over hebben. Kijk, een lopende golf ontstaat bijvoorbeeld in een waterpoel. Als je daar een steen in gooit, dan ontstaat er cirkels en die cirkels breiden zich uit. Het zijn golven in het water en die lopen naar de buitenkant toe. Lopende golf. We bekijken het niet in het water, maar in koord. Ja, denk je voor, een koord opgebouwd uit knikkers en al die knikkers zijn verbonden met een touwtje. Als één knikker omhoog gaat, trekt hij de knikker naast zich mee omhoog, maar dat duurt even natuurlijk voordat hij verder gaat, vandaar dus dat er een vertraging is. En we gaan even naar één knikker kijken. Ja, dus die ene knikker, die gaan we bekijken. Wat doet hij? Oké, we laten hem weer verder lopen. En zie je dus dat die ene knikker, die gaat omhoog en naar beneden toe. Het voert een halve trilling uit. Het gaat niet met de golf mee. En zo'n golf is dus in feite een trilling die zich van links naar rechts verplaatst. Maar de trilling zelf, de knikker in het koord, de waterdruppels in het water of de luchtmoleculen, die bewegen in principe niet echt met de golf mee. Koord, water, lucht, dat wordt het medium genoemd van waar de golf zich in beweegt. Nou, die golf die beweegt zich dus, in ieder geval gaat hij van links naar rechts. En al die knikkers die bewegen zich dus loodrecht op die bewegingsrichting. Dit soort golven, dat noemen wij transversale golven. Een transversale golf, dan gaat de golf de ene kant op en het trillende deeltje, ja, dan gaat er loodrecht op. Je hebt ook andere soorten golven. Kijk, dit is een stukje lucht. En dit zijn de luchtmoleculen. Nou, wat gebeurt er? Kijk, die luchtmoleculen die gaan nu naar links en naar rechts. En dan zul je zien dus, ja, je ziet dus dat er een verdikking is. En die verdikking gaat van links naar rechts. Ja, er is trouwens ook een verdunning die van links naar rechts gaat. Maar die verdikking, dat kun je beter zien. Als je hier dan weer eens één luchtmolecuul eventjes goed bekijkt, ja, dan zul je zien, ja, dat als je de trilling weer loslaat, ja, die ene molecuul gaat eerst naar links en daarna naar rechts en voert een trilling uit. Kijk, en nu gaat hij met die verdikking mee, maar hij gaat niet mee, niet verder mee. Ja, hij blijft op zijn plaats. Ja, en hier heb je dus dat de bewegingsrichting van de golfberg, ja, van de verdikking eigenlijk, die gaat nog steeds van links naar rechts. En het trillende deeltje, ja, dat beweegt ook in dezelfde richting, maar hij blijft natuurlijk wel op zijn plek zelf. Maar de trillbeweging is nu gelijk aan de bewegingsrichting. En dit noemen we een longitudinale lopende golf. Ja, dat de trillingsrichting dezelfde is als de trilling zelf. Terug naar de koord. Na de lopende golf. We starten hem weer eventjes en er ontstaat weer een berg. Maar als het deeltje wat aan het trillen is nu niet eens stopt, maar gewoon doorgaat met trillen, dan zie je dus dat er in plaats van een berg ook nog een dal ontstaat. En na het dal, als je doortrilt, ontstaat er weer een berg. En et cetera, et cetera. Kijk, dan komt er weer een dal bij en zo kan je dus gewoon doorgaan en dan ontstaat er dus een typische golfvorm. En daar gaan we even naar kijken. Zo'n typische golfvorm. En zo'n typische golf heeft ook een typerende eigenschap. Geen eigenschap om van je stoel af te vallen, maar het heeft een begin. En het begin van een golf noemen we de golfkop. En die golfkop is dus het eerste stukje van een golf wat gaat bewegen. En de golf zelf beweegt van links naar rechts, dus heeft een bepaalde snelheid. Ja, de golfsnelheid. Bij golfsnelheid hoort een afstand. Ja, het kan een bepaalde afstand afleggen. En bij een golf is er één specifieke afstand die ontzettend belangrijk is. En dat is de afstand, kijk deze. Ja, er zit hier precies één berg en één dal in. En we noemen deze afstand golflengte. Omdat het zo'n belangrijke
Artemis hebben we ook een hele mooie symbool voor, namelijk de Griekse letter lambda. Ja, het symbool is mooi, de naam is mooi. Lambda is een afstand, dus de eenheid van lambda is de eenheid van afstand, dus de meters. Nou, ik heb hier nu precies één berg en één dal erin. Natuurlijk, de golflengte zelf kan ook bijvoorbeeld de afstand wezen tussen één bergtop en een volgende bergtop. Het blijft nog steeds dezelfde lengte. En het is nog steeds hetzelfde, namelijk de golf. Ja, hoe lang doet de golf erover om één afstand af te leggen, één golflengte af te leggen? Nou, het is één berg en één dal. En dat is dus precies één trilling. Dus hij doet ook één trillingstijd over één golflengte. Golfsnelheid, het is gewoon snelheid. Dus snelheid is nog steeds gewoon afstand gedeeld tijd. V is x gedeeld t of s gedeeld t. Het maakt niet uit, het is in ieder geval een afstand gedeeld tijd. Als we nou voor de afstand één golflengte nemen, dan moet je voor de tijd, staat er al, hè, voor één golflengte doet hij precies één trillingstijd over. Dus voor de golfsnelheid, ja, hoe groot is die? Nou, de golfsnelheid is dus dan afstand gedeeld tijd, dus lambda gedeeld door hoofdletter t, de trillingstijd. Nou, trillingstijd 1 gedeeld t is hetzelfde als, weet je nog, precies frequentie, hè? Dus de golfsnelheid kun je ook doen met lambda keer f. En dit zijn de belangrijkste formules, of eigenlijk formule, het is eigenlijk één formule, v is lambda keer f, is de belangrijkste formule bij golven en trillingen. Onthoud deze ontzettend goed. We kijken weer even naar de golf. En eerst even nou naar de golf, eigenlijk naar dit stukje. Ja, het stukje waar de golf nog moet komen. Al deze stukjes touw of luchtmoleculen of wat dan ook, ja, die zijn nog niet aan trillen geweest. Ja, oftewel, het aantal trillingen wat ieder deeltje er heeft uitgevoerd is, soms is makkelijk, namelijk 0. Ja, dat betekent dat als iets 0 trillingen heeft uitgevoerd, dat dan de fase 0 is. Ja, en dat is altijd bij de kop van de golf. De kop van de golf die heeft altijd een fase 0. Ja, dat is een van de zekerheden bij een golf. Kop van de golf, daar begint het. Fase is 0. Als ik een klein stukje verder ga, kijk, dus hier is de fase 0. Maar dit deeltje, ja, de kop van de golf, ja, nou, die is dus echt nog helemaal boven aangekomen, dus van onder naar boven, die heeft dus een kwart trilling uitgevoerd. En dat betekent dus dat de fase van dat deeltje een kwart is. En hetzelfde geldt natuurlijk voor dit deeltje. Ja, dit deeltje, ja, dat heeft een fase van een half, want dat deeltje heeft precies een halve trilling uitgevoerd. Ja, die is van onder begonnen, omhoog gegaan, en is nu weer voor het eerst in de evenwichtstand. Nou, hetzelfde natuurlijk voor deze. Ja, dat heeft een fase van 3/4. En zo kun je doorgaan. He, dat stukje hier, ja, dat heeft precies 1 trilling gedaan. Dus de fase daarvan is precies 1. Ja, en zo kun je dus continu doorgaan. Ja, daar 1/4. Daar 1,5, etcetera, etcetera. En de kop natuurlijk, hè, eventjes op de andere plek, fase is 0. Als we nou hier in de golflengte bij doen, dan zullen we zien dus dat als de afstand 1 golflengte is, dat dan het verschil in een fase, ja, ik hoop dat je dat ziet, iedere keer precies 1 is. Kijk ook hier, ja. Fase van de ene kant is 3/4 en op de andere kant is de fase daar 1/3. Kortom, twee punten op afstand van 1 golflengte, wat de faseverschil tussen die twee punten is altijd 1. En zo kun je natuurlijk ook zeggen van, nou weet je wat, als het nou 2 lambda verschil is, dan is het faseverschil 2. En een wat andere afstand, 37,13, dat is faseverschil altijd, nou daar heb je het al, 37,13.
Kortom, in het algemeen, als twee punten op een bepaalde afstand liggen, maakt niet uit wat, noem x, wat is dan het faalverschil? Dan moet je kijken van hoeveel golflengtes zitten er in die afstand, oftewel x gedeeld door lambda. En hier kun je gebruik van maken om van een willekeurig punt P de fase te breken. Kijk hier, punt P. Ja, en wat is nu de fase van punt P? Oftewel, hoeveel trillingen heeft punt P op dit moment uitgevoerd? Je kunt het al een beetje inschatten. Want kijk, ja, wat heeft punt P gedaan? Nou, eventjes vanaf de kop van de golf tellen. Ja, hij heeft in ieder geval al een halve. En nog een keer een half, dus hij heeft 1 trilling, 1 en een kwart en iets meer dan 1 en een kwart trilling heeft hij uitgevoerd. Dus hè, je kunt al een beetje uit de figuur meteen aflezen van hey, hoeveel trilling heeft hij uitgevoerd. Maar hoe doe je dat nou exact? Nou, allereerst moet je weten hoe groot is de golflengte. En de golflengte kun je natuurlijk gewoon opmeten als je een figuur hebt. Nou, de golflengte is de afstand van de ene top tot aan de andere top. Je kunt het trouwens ook berekenen, althans als je de gegevens hebt, want de golflengte, hey, je ziet daar, hey, kun je berekenen als je de snelheid van de golf hebt en de frequentie of de trillingstijd. Goed, dat is één. De tweede wat je moet doen, is dat je de afstand opmeet van punt P tot aan de kop van de golf. Nou, dat is hier met x aangegeven. Ook dit weer, je kunt het opmeten of als je de snelheid van de golf weet en het tijdstip waarop je deze meting moet verrichten, dan kun je dit ook berekenen met x is vkt. En nu ben je er eigenlijk, want wat je nu doet is je berekent het faseverschil tussen punt P en de kop van de golf. En let op, de kop van de golf, wat is dat? Die heeft een fase 0. En dat betekent dus dat het faseverschil tussen P en de kop van de golf is de fase van punt P zelf. Nou, en wat is een fase? Dat is hoeveel golflengtes er in die afstand zitten. Dus het fase is afstand gedeeld door de golflengte. Fase van punt P kun je dus hier berekenen met x gedeeld door lambda. Een golf in koord heeft één lijn waar hij langs beweegt. Dus het eendimensionaal. De golf in een wateroppervlak, het woord zegt het al, oppervlak, die is tweedimensionaal. Hij kan twee kanten op, naar links, naar rechts en naar voren en naar achteren. En bijvoorbeeld geluid is ook een golf en die is driedimensionaal, die kan alle kanten op. Voor geluid ja, hebben we een aantal zaken. Het is een lucht en in lucht zijn de golven altijd longitudinaal. Dat is een longitudinale golf. En van geluid weet je iets, namelijk in binas kun je opzoeken wat de snelheden zijn. Dus de snelheid weet je en dan kun je gebruiken om bijvoorbeeld een afstand te meten. Ja, je zendt een geluid uit, het weerkaatst en komt terug. En als je dan de tijd opmeet en de snelheid haal je uit binas, dan kun je de afstand berekenen. Namelijk afstand is snelheid keer tijd. Je gaat natuurlijk wel heen en weer terug. Dus dat betekent dat de afstand dan wel eventjes gedeeld moet worden door 2. En dan weet je dus de afstand tussen de sensor en het object. Een heel belangrijke toepassing hierbij is een afstandsmeting in het lichaam. De echoscopie. Ook hier is BINAS weer van belang. Kijk, daar rechtsonder, ja, daar staat de snelheid in vruchtwater. Maar dus vruchtwater, praktisch hetzelfde als water zelf. Zie je, dat is dan gewoon een 1500 meter per seconde. Je ziet trouwens ook dus dat de geluidssnelheid in lucht, denk je dat het snel is, maar het is traag vergeleken met vloeistof en helemaal traag vergeleken met vaste stof. Ja, in de vaste stof gaat het geluid veel, veel sneller dan in lucht. Echoscopie is ook iets voor vleermuizen. Die bepalen met behulp van weerkaatsing van het geluid waar hun prooi is. Nu zul je dat niet horen, het geluid, want het geluid wat een vleermuis uitzendt, dat zit zo tussen de 25 en 120 kHz in. En echt waar, dat kun jij niet horen. Hè? Dat is een beetje geluk.
kun je tot 20 kHz misschien horen, maar als je een beetje ouder bent, dan kom je in ieder geval niet meer hoger dan de 15 kHz. Waarom zou het moeten, zo'n hoog geluid? Waarom gaat zo'n vleermuis niet gewoon schreeuwen, zodat wij het ook kunnen horen? Nou, dat heeft te maken met het verschijnsel buiging. En buiging kun je bijvoorbeeld zien in het water. Kijk, water, je hebt ook watergolven. En als nou zo'n watergolf een object tegenkomt, bijvoorbeeld zo'n paaltje, ja, dan zul je niks in het water zien. Kijk, hier. Ja, de golf komt van die kant af. En aan deze kant, ja, de golf gaat gewoon door. Het buigt om het paaltje heen. Ja, en dat noemen we buiging. Hè. Stel je voor, ja, kijk, dit is het paaltje, hè, mooi geel paaltje, en er loopt een golf van links naar rechts. Hè. Dit is een watergolf, hè, golflengte van berg tot berg. En we zullen dat eventjes op deze manier laten zien. Kijk, dit is een watergolf, mooi vlak van links naar rechts. En je ziet, de bergen heb ik als een lijntje gedaan en de dalen met een paar stippeltjes. Nou, als nu er omheen gaat, dan zie je dus van ja, het gaat gewoon er om het paaltje heen, zonder dat je ook maar iets ziet. En als je nou de golflengte vergelijkt met de omvang van het paaltje, dan zie je dus dat het paaltje kleiner is dan de golflengte. En dat is van belang. Want als je het paaltje wat groter maakt, ja, iets groter dan de golflengte, ja, iets groter dan de golflengte, en je kijkt nu wat er gebeurt als de golf van links naar rechts gaat, dan zul je zien van, kijk, en daarachter, ja, zit een schaduw en een deel van de golf, die kaatst terug. En dat is dus, hè, nu heb je dus geen buiging, het gaat er niet omheen. Ja, dus met een golflengte die kleiner is, golflengte die groter is dan het object, dan gaat de golf er gewoon omheen. En als het object groter is dan de golflengte, dan kaatst het zich terug. En dat is van belang bij een vleermuis. Want die wil natuurlijk juist dat het geluid wel weer kaatst en niet om zo'n insect heen buigt. Nou, even kijken hoor, 25 tot 120 kHz. Hoe groot is de golflengte dan van zo'n geluidsgolf? Probeer het eerst eventjes zelf te berekenen, hè, een goede oefening. Je hebt nodig de meest belangrijke formule bij trillinggolven die we zo net hebben gezien. Ja, dus doe het eerst eventjes. Gaan we nu eventjes kijken of je het goed gedaan hebt. De golflengte kun je berekenen V gedeeld door F. Ja, want V is lambda keer F, dus lambda is V gedeeld door F. V de snelheid, nou het is geluid, het is in lucht, dus je snelheid is 343 meter per seconde. En bij 25 kHz betekent het dus, als je dit uitrekent, dat je op 0,014 meter komt. Oftewel, dat is een anderhalve centimeter ongeveer, hè? 1,4. Als je rekent met 120 kHz, precies hetzelfde, kom je op 0,0029 meter uit. Dus hè, zo'n insect tussen 1,4 centimeter en de 0,2 centimeter, oftewel, hè, nou ja, 0,2, 0,3 centimeter. Oftewel, dit is inderdaad genoeg om een insect te kunnen detecteren. We gaan naar een andere eigenschap van geluid. Ja, en dat is wat je nu hebt gehoord. Ja, je hoorde een Formule 1 wagen op je afkomen en weer van je afgaan. En je ziet het nu, maar met de ogen dicht had je dat ook kunnen horen, dat het naar je toe komt en van je af. Want ja, je ziet wat er gebeurt. Als het naar je toe komt, ja, dan hoor je een hogere frequentie. En als het van je afgaat, is een lagere frequentie. En je ziet in deze tekening ook precies waarom dat zo is, hè, want de geluidsgolven die worden hier in feite in elkaar geduwd, hè, omdat de Formule 1 wagen met het geluid meerijdt in feite. En hier, ja, gaat het juist uit elkaar. Dus hier heb je een hogere frequentie en hier is een lagere frequentie. We noemen
deze. Het Doppler-effect. Maar. Stel nu dat in een koord er een golf komt van links, maar ook tegelijk van rechts. Dan krijg je een botsing, oftewel ze zullen elkaar beïnvloeden. En twee of meer golven die elkaar beïnvloeden, dat wordt genoemd interferentie. Soms ook voor superpositie, maar we zullen vooral interferentie gebruiken. Hoe gaat het in zijn werk? Nou, eventjes deze koord en ga één punt bekijken. Nu gaat er dus een golf van rechts komen. Zo, even stoppen. Ja, en op dit moment zal dat ene punt beginnen te bewegen en hij zal dus omhoog willen gaan. Als er nou ook een golf van links tegelijk komt, zo, nou op die manier, en die wil hem ook omhoog hebben. Nou, dat gaat mooi. Hè? Dan gaan ze bijna hetzelfde doen, oftewel die twee zullen elkaar mooi gaan versterken. Ja, een klein stukje verder. Ja, zo, mooi. Ja, en dan zie je, het past precies. Ja, en betekent dus dat hij een stuk omhoog gaat vanwege rood en een stuk omhoog gaat vanwege geel, oftewel de uitwijking wordt verdubbeld. Als we nu nog een klein stukje verder gaan, links en rechts, zo, een klein stukje verder, dan zie je dus dat ze elkaar precies opheffen. Ja, beiden staan op nul. Oftewel, dat trillingspunt, ja, dat gaat natuurlijk ook op nul. Hè? Rood zegt van op nul, geel zegt op nul, dan doet hij dat wel. Gaan ze nu weer een stukje verder. Zo, dan zie je dus dat ze elkaar weer precies overlappen. Oftewel, hij gaat vanwege rood naar beneden en vanwege geel naar beneden toe. Oftewel, die uitwijking wordt ook weer verdubbeld, maar dan naar beneden toe. Oftewel, die twee golven, ja, die zullen elkaar steeds precies overlappen. En betekent dus dat ze een versterking hebben, oftewel de uitwijking wordt dubbel zo groot. Dan iets anders. Stel je voor, die golf van links komt zo en van rechts gaat die zo. Ja, dan zal dus rood zeggen van nou, doe mij maar omhoog. En geel zegt van, doe mij maar omlaag. Ja, dan wordt het moeilijker. Kijk, hij doet niks. En als je nou nog een stukje verder gaat, nou, nog niks. En zo gaat het natuurlijk constant verder. Ja, hij blijft iedere keer precies tegengesteld. Oftewel die twee golven die doven elkaar volledig uit. En dat is dus interferentie, versterking of uitdoving. En dat gebeurt bijvoorbeeld bij geluid. Ja, twee luidsprekers A en B, we zetten ze even aan. Zo, komt het geluid uit. En het geluid doen we met een frequentie van 1000 hertz en met 20 graden Celsius. 20 graden Celsius kun je namelijk in binas opzoeken hoe groot de geluidssnelheid is. En dan zie je dat die 342 meter per seconde is. Dan weet je de snelheid, je weet de frequentie, dus kun je de golflengte berekenen. Want, wat was ook weer de meest belangrijke formule? Precies, V is lambda keer F. Dus lambda is V gedeeld door F. Nou, dat is makkelijk. Deel door 1000 is dan dus 0,342 meter. Ja, 34,2 centimeter. En wat nu als ik in het punt ga zitten recht tegenover de luidsprekers? Dan komen dus twee geluidsgolven aan, dus zal daar interferentie zijn. En dan is de vraag van ja, interferentie, zal daar nou een versterking of uitdoving zijn? Nou, we hebben nog één ding nog niet gedaan. Kijk hier, in fase. Dat betekent in fase dat als er bij A een berg wordt verzonden, dan is er bij B ook een berg. Of als bij A een dal, dan bij B ook een dal. Nou, je ziet, ik heb dus bij A en B even een berg getekend. En ze gaan natuurlijk met dezelfde snelheid naar dat punt toe. Dat betekent dus dat ze tegelijk daar aankomen. En zie je dus dat er twee bergen tegelijk aankomen. Oftewel, ik heb er versterking. Ja. Er is geen weglengteverschil, dus is er versterking. Goed, we schuiven het een beetje omhoog, zodat het punt recht tegenover A komt. En we kijken weer van, wat gebeurt daar? Versterking, uitdoving, misschien is er tussendoor. We zien van wel zo dus dat het geluid uit A minder lang onderweg is dan bij B.
Wat gebeurt er? Wel, we gaan bij beiden weer een berg laten verschijnen en die gaat dus naar dat punt toe. En het is zo, omdat A dus dichterbij zit, dat de berg van A eerder er is dan de berg bij B. Oftewel, het is nu niet meer een overlapping. Wat gebeurt er? Nou, dan moet ik weten hoe groot het weglengteverschil is van A naar het punt en van B naar het punt. Eerst eens van A naar het punt. Hoe lang moet hij daarover doen? Nou, dat staat eronder. Kijk, dat is die 2,84 meter. En hoe groot is de afstand van B tot het punt? Nou, je ziet hier al een prachtig mooi driehoekje. En dan heb je dus Pythagoras. Driehoekje, ene zijde 2,84 meter, andere zijde 1 meter. A kwadraat plus B kwadraat is C kwadraat. Dus de C, de schuine zijde, is de wortel van die twee opgeteld. En komt op 3 meter en 1 centimeter. Dat betekent dus dat het afstandsverschil is precies 17 centimeter. En zie je wat die 17 centimeter is? Kijk eens naar wat hier staat. Ja, ja, het is precies een halve golflengte. Oftewel, als er vanuit A een golf komt en een berg komt daaraan, en vanuit B komt ook een golf aan, alleen de berg zit op een halve golflengte achterstand, dat betekent dus dat als die samenkomen, dat je dus een berg en een dal tegelijk hebt. Oftewel, er is dan uitdoving. Eventjes nog een keer met de twee luidsprekers. Als ik in het midden ga zitten, dan heb ik geen weglengteverschil. En betekent dus dat er een versterking is. Als ik er boven ga zitten, en dusdanig dat het weglengteverschil tussen A en B een halve golflengte is, dan is er uitdoving. Ga ik nog verder, dan krijg ik een plek waar het weglengteverschil één golflengte is. Maar één golflengte na één golflengte herhaalt het zich allemaal. Oftewel, dan zal de berg ook weer een berg ontmoeten. Oftewel, dan heb ik daar weer versterking. En weer verder, weglengteverschil anderhalve golflengte, krijg ik weer uitdoving. En zo gaat het constant door. Natuurlijk, daarboven, maar dan beneden, is hetzelfde verhaal. Kortom, als het weglengteverschil tussen die twee bronnen, en ze moeten wel een fase trillen, 0 golflengtes is, of 1, of 2, of 3, of 4, of 100.023, dan is er versterking. En die punten waar versterking is, die worden genoemd buiken. Is het weglengteverschil juist een half of anderhalf, 2,5, etcetera, etcetera, zolang het maar iets met een half is, dan is er verzwakking of uitdoving en die punten die worden knopen genoemd. Je hebt dus een afwisseling van buiken, knopen en in het midden heb je een buik, want in het midden is altijd een weglengteverschil van 0. Even voorbeeld, ik heb twee luidsprekers A en B en punt P zit er vlak voor, dus afstandsverschil is 0, dan krijg ik daar dus versterking. De vraag is, waar is dan weer opnieuw versterking? Oftewel, ik ga punt P omhoog schuiven, dusdanig dat de afstand van AP min de afstand van BP, ja, dat afstandsverschil dan moet zijn gelijk aan versterking, dus dan moet afstandsverschil precies weer 1 golflengte zijn. Nou, laten we dus kijken. Dus ik ga vanaf punt B, ga ik naar punt P, zo, en die afstand moet moet gelijk wezen aan 1 golflengte. Nou, stel je nu eens voor, ja, geluid gaat deze kant op. Nou, dus via A gaat hij naar punt P. Dan weet ik zeker dat het afstandsverschil gelijk is aan 25 centimeter. En dat is ook het maximale afstandsverschil wat tussen B en A kan wezen. Maar ja, als dat maximaal 25 is en de golflengte is 34 centimeter, ja, dan kan het weglengteverschil dus nooit gelijk wezen aan één golflengte. Kortom, je kunt hier geen extra buik krijgen. Als die bronnen te dicht bij elkaar zitten, dan krijg je dus geen versterking.
Even een ander voorbeeld, het lijkt wel op, maar nu heb ik twee luidsprekers die op 1 meter afstand zitten. 1 meter betekent dus dat het inderdaad duidelijk groter is dan de golflengte. En de vraag is van oké, op hoeveel plekken krijg je nu versterking? Oftewel, hoeveel buiken kun je daar detecteren? Wel, de afstand tussen de twee luidsprekers is 100 centimeter, betekent dus dat het weglengteverschil maximaal die 100 centimeter kan wezen. En dat is net geen 3 golflengtes. Oftewel, ik kan een afstandsverschil krijgen van 0, 1 en 2 golflengtes en meer niet. Dat betekent dus dat er 3 plekken zijn waar versterking optreedt, daar. Maar er is natuurlijk ook nog een onderkant en daar heb je hetzelfde. Oftewel, daar heb je ook nog 2 buiken. Oftewel, in totaal heb je 5 buiken, 5 plekken waar versterking is. Dit is met geluid, maar... Bekijk deze animaties. Een waterbak met 2 trillerbronnen. En als die beginnen te trillen, dan ontstaan dus golven vanaf 2 posities. En die interfereren dus bij elkaar. En je ziet dus dan hier dat er strepen ontstaan. En die strepen, dat zijn dus de maximale... En de minima. In het midden, ja, tussen 2, daar heb je dus een maximum. En boven en onder daar heb je natuurlijk ook maxima. Aan de linkerkant ook, maar dat laat ik eventjes achterwege. Maar dit zijn dus de buiklijnen en daartussen zitten de knopen. Daar is de uitdoving. Ja, dus in dit geval hier heb je 1 buiklijn in het midden. En de knooplijnen zitten daar omheen. Dit is water. Er is een hele mooie toepassing die je vast wel een keer hebt gehoord. En dat is geluid. Antigeluid. Antigeluid bestaat echt. Het wordt gebruikt bijvoorbeeld in koptelefoons. Met active noise cancelling. Ja, hiermee wordt het geluid van buiten in de koptelefoon met behulp van interferentie uitgedoofd. Zodat je dus alleen maar geluid hoort wat je op de koptelefoon zelf hebt gezet. Maar ook andere zaken hebben met interferentie te maken. Wat denk je bijvoorbeeld van een zeebel? Ja, hoe ontstaan die kleuren? Ja, het is niet een regenboog of iets dergelijks. Nee, het is licht wat interferentie vertoont. Want licht is ook een golf. En bepaalde frequenties worden dan versterkt door de interferentie. En dat betekent dus dat bepaalde kleuren meer naar voren komen dan de anderen. Ook dit bijvoorbeeld. Op een oppervlak van water zie je die streepjes. En dat is inderdaad gewoon maxima en minima van licht. En zo zijn er veel meer mooie dingen. Zo, die staat. Ja, en top, natuurkunde is altijd gaaf. Bedankt voor het horen en wellicht tot horens.